Welkom, dit is een nieuwe aflevering van Dit is mijn hobby. Mijn naam is Veronique en ik ga jullie nu meenemen in de wereld van de paperclips. Wij zijn zo dadelijk bij Henk op bezoek en die gaat alles vertellen over zijn passie, over zijn hartstocht, zijn hobby, paperclips. Henk, ik mag Henk zeggen, ik hoef geen meneer Voerman te zeggen. Nee, alsjeblieft niet. Daar heb ik een hekel aan en ze mogen tegen me Henk zeggen en ook geen u, maar jij. Oké, hier liggen al die mooie paperclips noem ik het, maar u heeft er een andere naam voor. Het is een paperclip, maar je hebt natuurlijk de oorspronkelijke paperclip die voor de oorlog al is uitgevonden. En de oorsprong is de marreclip. En de marreclip is ontstaan door iemand die maakte kubussen met van die memoblaadjes van 11 bij 11 centimeter. Ja. En op die kubussen stond dan de reclame, of het bedrijf, de bedrijfsnaam stond erop. Ja. En toen had een klant een keer tegen me gezegd van, joh, kan je eens een keer wat anders gaan doen? Ja. Want het werd toen gebruikt als spulletjes om hun naam er te laten zijn in het bedrijf. Toch? Als een naamsbekendheid item. Ja, het was geen relatiegeschenk. En die kubussen volgens mij wel. Die kubussen was een relatiegeschenk. En de marreclip niet, maar de marreclip bestond nog niet. Nee. Dus die man die wilde gewoon wat anders gaan doen. En die is toen gaan bedenken van, hé, een paperclip met reclame, dat is wel leuk. Ja. Dus die is in 1982 met het idee begonnen. Dan moet je nagaan, ja, er was helemaal niks. Dus de machines moesten uitgevonden worden. Die dingen worden uit staalbanden, rollen staalband gemaakt. Het werd allemaal gestanst en geperst. En dat is een hele ontwikkeling aan vooraf gegaan. En het heeft 3 jaar geduurd voordat er eindelijk een goede clip uit die machines kwam. En wat was dan de eerste, weet u dat nog? Nee, dat weet ik absoluut niet meer. Ik denk misschien iets van een groot bedrijf, hoor. Dat misschien wel van Philips, dat weet ik echt niet. En wat was uw eerste? Mijn eerste, dat was in 1992 en ik werkte bij het gemeente Energiebedrijf in Rotterdam. En dat was een heel groot bedrijf en op een gegeven moment moest dat geregionaliseerd worden. Ja, en dat moesten allemaal doen, Rotterdam-Noord, Rotterdam-Zuid en Rotterdam-Midden. We moesten dichter bij de klanten komen. Nou, ik zat dan op een gegeven moment bij Regio Noord. Dan hadden we ook een afdeling relatiebeheer. Dat was dan net opgericht en die gingen dan bedrijven af om het bedrijf te promoten en of er wat voor ze konden doen. En toen was er een relatiebeheerder die had het idee, die had een marktclip gezien bij een bedrijf. En die ging toen naar zijn baas, joh, is dat niks voor ons om regio, bedrijf, GWB Rotterdam Noord te promoten. Dus nou ja, ze zegt, dat was een vrouwelijke chef van hem, die zei nou ja, laat me kijken wat het is. Nou, toen heeft hij marktclip, het bedrijf heeft hij dus gebeld. En toen kreeg hij 2 zakjes met modellen. Dat waren de 52, dat weet ik nog precies het aantal. En er waren 2 identieke zakjes. Dus hij had een zakje om te laten zien aan de directeur en aan zijn baas. En ik zei, joh, dat was leuk. Hij zei, wil je dan ook zo'n zakje hebben? Ja, dat leek me wel leuk. Ik had er ook nog nooit van gehoord. Maar ik vond het gewoon leuk, al die kleurtjes. Maar u woonde toen in Rotterdam? Ik woonde in Rotterdam, ja, op het Oostplein, ja. Op het Oostplein, dat kan ik me nog herinneren. Wat enig. Dus GHB, Oostplein, marktclipzakjes, merkclipzakjes. En u kreeg daar het allereerste zakje met al die voorbeelden? Ja, het waren voorbeelden die in omloop waren van bedrijven. En, dat was in 1992, dus de marktclip is in 1985 dan, na die ontwikkeling vanaf 82... heeft 3 jaar dan geduurd voordat er een goede marktclip uit de machine kwam. Mm. Dus in 85 is de eerste marktclip dan ontstaan. In 92 bestonden ze dan al 7 jaar. Ja. Dus er waren al heel veel bedrijven die ze hadden. Ja. Dus ze hadden heel veel voorbeelden. Maar heeft GHB Rotterdam toen werkelijk ook een marktclip laten maken? Marktclip? GHB heeft toen een marktclip laten maken. Maar die heeft u? Die heb ik uiteraard. Mag ik die eens zien? Die mag je zien. Laten zien, dat is wel een algemene van het GHB, want het GHB waar ik dan, tenminste het regiobedrijf Noord,
Die hebben geen markclips laten maken, wel pennen en zo, maar geen markclip van Regio Noord. Maar het GUB zelf, het overkoepelende orgaan, zal ik maar zeggen, die heeft ze toen wel laten maken en is deze geworden. Ik herken hem nog, tenminste het logo. Ja, het logo. Ja. Geweldig. Ja. En toen, na het zakje van uw collega, die kwam... Ja, dan krijg je natuurlijk van, dat is leuk, dat wil ik wel verzamelen, maar hoe kom je eraan? Ja. Ja, wist ik veel. Ik had die dingen nog nooit gezien. Dus op een gegeven moment, wij waren lid van de Afro Televisie, hè? Die hadden een rubriek voor verzamelaars. En daar heb ik toen een briefje naar geschreven van, heeft er iemand markclips? En toen kreeg ik van een meneer Gerrit Visser, dat weet ik nog goed, kreeg ik ook een stuk of 60 van die dingen opgestuurd. En ik kreeg van iemand uit Den Haag, die werkte bij het ministerie van VOM, bij een afdeling waar ze heel veel offertes kregen. En op een gegeven moment kreeg ik daar een hele zak van. Dus ja, dat groeide me verzameling. Maar een zak, een vuile zak of een boodschappentaszak? Nee, zo'n... Of een boterhamzak? Zo'n witte envelop met, van die nopjes erin, ja, hè? Die plastic nopjes. Ja, zakjes. Daar zaten er toen een paar honderd in. Wow. Wel veel dubbele, maar mijn verzameling groeide toen wel aardig, ja. Ja. Dus, en die man die stuurde steeds, dat deed hij dan, het was een... iemand die heel precies was en die zijn eerste envelop had hij... Bovendien had hij nummer 1 gezet, eerste envelop. En ik kreeg een paar maanden later kreeg ik weer een envelop toegestuurd, nummer 2 erop. En dan kreeg ik van hem het adres waar hij dan woonde. En dan heb ik hem dus gebeld van, joh, meneer Beks, zo heet hij. Ik heb envelopje 2 van u ontvangen. Oh, nou, heel fijn, dan weet ik dat het aangekomen is. Heeft u nog steeds contact met hem? Ik heb na 23 jaar heb ik nog steeds contact met die meneer. En... hij heeft een keer gepresteerd om met de kerstdagen 3 zakjes te sturen. Dat is een verzameling, wat dat betreft. Ja, dat is wel jammer, er is natuurlijk veel dubbele bij. Maar elke keer groeide dan mijn verzameling daar wel van. Maar op een gegeven moment werd dat dan ook wel minder. Want dan kreeg je de crisis in 2008. Ja. En de bedrijven die gingen dus bezuinigen. Hè. Dus de clipjes die werden ook minder aangeschaft en de relatiegeschenken. Dus zijn stroom van 3 zakjes met kerstmis en liep midden terug. In het jaar nog een paar, dat liep wel terug. Ja. Ja. Dus hij beperkt het nu nog tot 1 zakje. Maar ik heb nog steeds contact en af en toe heb ik hem aan de telefoon. Hij werkt nog, hij is een jaar 60, 61, hij moet nog een paar jaar. Maar is hij uw enige toeleverancier? Nee, hij is niet de enige toeleverancier, want op een gegeven moment groeit dat natuurlijk. Ik heb het jaren, we zijn toen verhuisd. Daar heb ik het jaar op een heel laag pitje gezet. Dus is er eigenlijk niks aan gedaan. Alleen de laatste 2 jaar ben ik er heel fanatiek weer mee begonnen. En ja, hoe kom je eraan? Ik koop ze af en toe op Marktplaats. En ik geef dat niet te veel geld. Meer dan 4-5 cent voor een clipje geef ik er niet aan uit. Wat dat betreft. Ik zie hier al die prachtige boeken liggen. Maar... doe je dat nou helemaal in je eentje of kan het ook in clubverband? Is er een club van verzamelaars? Nou, een echte club van verzamelaars is er niet. Maar er is wel een site op internet. En dat is een verzamelaarssite. Thank you.
ik ben eigenlijk ook wel heel erg nieuwsgierig naar... Ik zie zo ontzettend veel. Hier ligt wat op tafel. Ja. Zijn dit de mooiste? Nee, dat zijn niet de mooiste. Ik heb veel mooier. Dit is dan de marktclip. Ja. Dat is het ontstaan. Er zijn ook mooie bij. Er zijn ook eenvoudige bij. Ik kan wel even wat laten zien. Ja, graag. Kijk, ik heb ze allemaal op alfabet staan. Dus een bedrijf begint bijvoorbeeld met aannemersbedrijf Janssen. Dan gaat hij bij mij onder de A. Dit zijn dan logo's. Er staan geen bedrijfsnamen op. En die heb ik dus, ja, die moeten we nog allemaal uitzoeken. Want op een gegeven moment weet je niet meer wat je hebt van logo's. Dus je moet het eigenlijk een beetje op kleur gaan sorteren. Dus blauw bij blauw en rood bij rood. Dat is makkelijker terugzoeken of je iets wel of niet hebt. En dan heb ik... Dat kan ik ook nog even laten zien. Hier heb je dus bijvoorbeeld alle bedrijven die met C beginnen, zie je. Dan heb je CB en Chiquita bananen en ja, noem maar op, ik kan het niet zo goed meer. Maar ik zie hier twee dezelfde. Maar is het een ander jaartal dan of net de kleur anders? Nee, er zit kleurverschil tussen. Dit is een helder gele en dit is een beetje, ja, hoe noem je dat? Ik ben niet zo kleurgevoelig, maar... Vanillegeel. Ja, vanillegeel. En dan mag het in de verzameling? Als dan die net... Ja, dan mag het in de verzameling. Ik heb ook af en toe dan, denk ja, je ziet bijna geen verschil en dan... Maar jij als scanner ziet het wel, het verschil. Ja, maar soms zie ik het ook niet, niet? Hoor. Nee, dan zie ik het ook niet. Okay. Nee. Dus best wel heel secuur. Het is... Heel secuur werk, ja, zeker. Ja. En hoeveel uur zit daar nou in? In totaliteit? Nou ja, per week? Nou, ik zit niet elke dag, maar 's avonds dan zit ik toch wel een uurtje of twee, of anderhalf, ja, en dan zit ik er toch wel aan. En, maar meestal, ik maak het dan niet te gek, want ik heb natuurlijk ook nog een lieve echtgenote. En... Kwart over negen kom ik naar de kamer en dan gaan we samen een film kijken dan, of wat anders. Maar als dit nou fervent hobbyist, kan me voorstellen, als er een voetbalwedstrijd is, dat die dan vergeten wordt? Want dan zit u lekker, hoe moet ik me daar iets bij voorstellen? Nou nee, het is niet leidend, laat ik het zo zeggen. Nee, dat zeer zeker niet. Ik moet wel, zoals ik zei, de kerk in het midden houden. Ja. Maar dat wil ik ook zelf niet hoor. Dus als ik gewoon iets wil zien op televisie of dan voetbal. Ja, ik ben nou niet zo voetbalfanaat meer, vroeger wel. Maar tegenwoordig knap ik een beetje op af, ja, op de voetballen. Deze andere vellen die daar liggen, horen die bij de eerste verzameling? Want u heeft heel veel boeken. Wat zijn al die verschillende boeken? Nou, die verschillende boeken zijn allemaal verschillende clips. Je hebt niet alleen de markt... Ja, je hebt wel de marktclips zoals het ontstaan. Ja. Maar er waren later klanten die zeiden... joh, kan je niet eens een ander model verzinnen? Ja. Mag ik die zien? Ja, die, tuurlijk. Hier heb ik bijvoorbeeld action clips... Die hebben 11 modellen, maar die worden ook gemaakt door de firma Marktclip. Want wat ik daarnet al zei in mijn verhaal, er waren klanten van, kun je nou eens een ander model verzinnen? Dus Marktclip heeft 11 andere modellen en die noemen ze dan de Action Clip. En die heb ik dan. Even het boek omdraaien. Hier heb je bijvoorbeeld een... dat is een vierkantje en die is diagonaal. Ja, die zien er anders uit. Die zien er dus anders uit. Ja, ja. Die hebben dus ook allemaal op alfabet. Ja. En zijn deze dan soms ook, bijvoorbeeld als het GHB nog bestaan zou hebben, zou het GHB dan ook uitgekomen kunnen zijn met deze? Of dat kan niet? Het GHB is later Eneco geworden, Eneco, wat het nu nog is. Ja. En die hebben dus andere clips laten maken en die hebben dan de... wat dan later, dat is een concurrent van de firma Marktclip, dat is de Promoclip. En die hebben Promoclips gemaakt. En
Ja, er zijn bedrijven, die zijn over heel veel bedrijven die tegenwoordig overgaan op de promoclip. En die kan ik ook zo al laten zien. Kan je hier instellen dat het een soort herkenbaar is aan het model? Dan is het van voor 19 zoveel en toen was het van de jaren zoveel. Of is dat niet te stellen? Nee, dat is niet te stellen, nee. Er zijn ook veel bedrijven die... die gaan een fusie aan of een ander telefoonnummer of een ander internetadres. Of ten tijde van dat internet in opmars kwam, kwamen ook de internetadressen erop. Maar je kunt niet zien welk jaartal. Dat niet. Dus dit is de action. En waar staat dat dan voor? Gewoon voor het schuinen en... Nou ja, dat heet gewoon... Zo. Dat is zo ontstaan als een soortnaam is dat. Want ja. Je hebt dan... heb je bijvoorbeeld... Dus de ellips. Oh, oké. Dat is weer een ander model dan. Ja. Die heb ik dan ook weer allemaal op alfabet. Op alfabet en kleur. Ja. Dus. Mooi. Het lijken wel dasspeltjes als ze zo mooi zijn. Ja, er zitten echt plaatjes bij. En dan kan ik zo meteen nog wel laten zien. Kijk. Dit is het. Heb je weer een ander model. Dat is weer een cilindervormpje, is dat. Maar die komen dus veel minder voor. Daar heb ik er ook veel minder van. Die komen ook veel minder voor. Ja. Maar, en zo heeft de Action Clip 11 soorten. Kan je dan stellen, zoals met iedere verzameling, dat als iets minder voorkomt, dat die dan ook kostbaarder is? Dus heb je het dan over werkelijke, net als in postzegels, dat die veel meer waard is? Nou, veel meer waard. Ze zijn kostbaarder omdat ze natuurlijk veel minder in omloop zijn. Dus je kunt er veel moeilijker aankomen. Ja, misschien als je hem zou willen kopen dat je meer geld betaalt. Ja. Hoe ver ga je? Dat is mij niet waard, eerlijk gezegd. Het moet wel leuk blijven en betaalbaar zijn. Ja. Dus, Henk, we zitten hier natuurlijk nu gezellig met al die boeken. Maar dit is niet jouw domeintje. Jouw hele eigen wereld... is elders. Mag ik dat zien? Ja, natuurlijk. Het domein. Ik vind het een prachtige kamer. Lekker koel hier ook. Het is koeler dan in de woonkamer, ja, omdat je die serre natuurlijk niet hebt, maar... Nou, het is wat aan de krappe kant, hoor. We moeten dat nog anders inrichten. Gewoon hier natuurlijk passen. Dus, Is niet te zien. Ziet er al heel knus uit. Maar Henk, ik zie hier de computer staan. Daar geef je alles op in. Hè? Dat heb je samen met Mia gedaan. En dit is de kast. De kast met de verzameling. Met de verzameling, ja. Wat heeft het als hobby... Hè, want je verzamelt al heel veel jaren. Mm-hmm. En ik heb begrepen dat je een moeilijke tijd hebt gehad... van de winter. Wat heeft deze hobby je opgeleverd? Niet in geld, maar wat heeft het je opgeleverd? Heel veel afleiding. Dat je bent natuurlijk vrij ziek geweest en dan ga je met je hobby aan de slag. En ja, dan denk je alleen maar aan je hobby. En je moet ook wel geconcentreerd zijn om al die dingen goed in te geven in je verzameling. Dus je hebt heel veel afleiding heb je daaraan. En dat is voor mij de waarde ervan. En dat is niet in geld uit de rug, vind ik ook niet belangrijk. Nee. Want als ik nu doodga en zeg ik tegen mevrouw, verkoop het. Krijg je misschien voor de hele verzameling €300. Nou ja, dat is natuurlijk niks. Nee. Dus, in geld wil ik het niet uitdrukken. Nee. Maar zo zie je maar dat de kern is van een hobby. Dat het is geen verslaving, hè? Het is echt puur je hobby. Het is niet gevaarlijk voor mensen, een goede hobby. Voor mij is het niet gevaarlijk, nee, want ik weet me, wat dat betreft weet ik mijn grenzen te trekken. En ik kom s'avonds om, als ik ben anderhalf uur mee bezig, misschien nou, om 9:00, 9:15 ga ik naar binnen. En dan kijken we samen naar een film of wat anders op televisie of we doen een spelletje. Maar het is echt geen verzameling. En overdag ben ik er bijna praktisch niet mee bezig. Als het heel slecht weer is. Maar met dit weer ga je natuurlijk niet achter de pc zitten. Ik geloof ook dat als mensen dit zien en bedenken van ik zou best wel wat willen doen, dat jij ook wel blij bent met nog meer leden. En het is zeker ook iets wat iemand kan doen die slechter been is.
Ja, zeker, zeker. Want je hoeft er eigenlijk helemaal je huis niet vooruit. Je kunt via internet, wat ik dan ook doe, een heleboel bedrijven aanschrijven. En sommige bedrijven die sturen een clipje op. Er zijn er ook, die hebben ze dan toevallig niet. Of die geven ze niet. Want die krijgen zoveel verzoeken. En dat vind ik dan ook wel logisch, want je kan niet aan elk verzoek voldoen. Maar ja, je kan alles achter je computer regelen. Dus je hoeft er eigenlijk de deur niet vooruit. Dus iedereen die slechte benen zou dus kunnen doen. Gaan wij aan de kijkers vragen. Ja. Kijkers, als jullie nog een hele leuke hobby zoeken, je kan Henk om raad vragen. En hebben jullie nog van de clipjes, dan mag je ze sturen naar Henk. Zijn e-mailadres geven we dadelijk door. En we gaan nu gezellig kijken naar alle mooie, zware, geordende, prachtige boeken van Henk. Henk gaat de kluis open doen. Ta-ta-ta-ta. Hier staan alle boeken. Het zijn ze niet allemaal, want er liggen er nog een paar in de kamer. Ja. Maar dit is dus mijn verzameling. En hier staat het aantal dubbelen. Deze ordners en deze twee zwarte ordners. Dit zijn twee reserven, dus leeg. Maar dit zijn de dubbelen allemaal. Ja, en dan wat rommel en nog wat envelopjes met bulkmateriaal. Ja. En in deze la heb ik dan mijn attributen liggen om te snijden. En, want al die bladen snij ik dan zelf. Ja, vertelde je net. Ja, wat gereedschap heb ik daar liggen. Had je al verteld hoeveel je er hebt? Heb ik dat gevraagd? Want ik weet dat het niet Dat heb meer. Ik niet. Ik heb er zelf ongeveer 10.300. 10.300. Wow. Maar er zijn verzamelaars die hebben de 20, 30. De grootste verzamelaar die heeft 50.000. En is dat een Nederlander? Ja, dat is een Nederlander. Die woont in Zevenaar. Ja. En ik heb ook veel contact met medeverzamelaars. Via de. Er is een verzamelaarssite. En dan krijg je wel contact met je medeverzamelaars. Er is ook een ruilbeurs elke zaterdag. Eerste zaterdag van de maand in Geldermalsen. Maar nou, daar ga ik niet naartoe. Dat, zo fanatiek ben ik niet. Nee. Gewoon zo op afstand gewoon, is het fijn. En met de bijzondere gewoon, dingen. Zijn er trouwens ook kerstitems? Firma's die speciaal... Of is het nooit afhankelijk van een seizoen? Er is van Coca-Cola. Die heeft een hele serie uitgebracht met plaatjes van kerstmannen. Ja, die serie die heb ik denk ik helemaal compleet. Ja. Geweldig. Misschien is dat leuk voor de kijker om die... Dat is wel heel bijzonder, denk ik. Dat is heel bijzonder. Ja. Dat is mogen wij die zien? Ja, tuurlijk. Kijk, dit is dan de kerst Coca-Cola serie. De kerstman en Merry Christmas en nog een keer een kerstman. Dat is, denk de complete serie, 7 stuks. En, maar Henk, grappig. Ik hoor je zeggen, ik denk... Dus je mist nog stukjes? Nou, ik zou het dus helemaal op internet uit moeten zoeken. Daar ben ik eigenlijk nog niet aan toegekomen. Dan gaan wij nu aan de kijker vragen. Lieve kijkers, ik sta hier nu bij Henk. Mocht u zeggen van, goh, ik vind deze hobby geweldig. Ik wil dit ook. U mag altijd contact opnemen met Henk. Hier onderin verschijnt zo het e-mailadres. Neem contact op met Henk en jullie regelen het lekker gezellig samen. Daarbij, als je nou toch zit te kijken en je denkt, hé, ik heb een hobby en die is nog niet op tv geweest en dat wil ik ook graag. Stuur ook naar ons een hele leuke e-mail naar info@tv73.tv en wij nemen contact met u op. Henk, ik ga jou een hand geven. Hartelijk dank voor jouw prachtige, gepassioneerde uitleg over jouw hobby. Graag gedaan. Ik dacht nog thuis van, wat moet ik me nou voorstellen bij een paperclipverzameling? Dus ik had wat voor je meegenomen. Hartstikke leuk. Die twee heb ik al. Alleen mis ik in mijn verzameling een groene paperclip. Nou. Dus daar zou ik ook wel erg blij mee zijn. Ja, ja. Goed. Een heel strak broekje aan. Dit is een hondensnoepje. Oh, lekker. Woef. Ik voel hier nog iets. Ja, ik heb hem. Oh, toevallig een groene, dat is leuk. Hey, dan dankjewel. Gaan wij hierbij afsluiten. Lieve mensen, volgende keer weer een nieuwe aflevering. Dit is mijn hobby. Vergeet het niet. Heeft u een leuke hobby? Geef ons een e-mailtje info@tv73.tv en we zien u graag terug.